Lieve mensen hier in de kerk, en nou, heel fijn dat jullie er zijn. Lieve mensen thuis, ik moet de aandacht weer een beetje verdelen. Ik heb de afgelopen maanden kon ik alleen maar in de camera kijken. Maar nu wil ik ook graag jullie zo nu en dan even in de ogen kijken. En nou, de boodschap van het evangelie met jullie delen. Een van de krantenkoppen die mij afgelopen maandag trof, dat was deze. Boze reacties na aanvallen op journalisten bij kerken. Die de deuren volledig openden voor kerkgangers. Boze reacties na aanvallen. En in één adem met kerk. Er was veel gewelddadigheid. Niet alleen fysiek, maar misschien vooral ook wel in taal. Er werden wat trappen en schoppen uitgedeeld bij een kerk. En de roep om unanieme veroordeling daarvan, die klonk eigenlijk ook best wel gewelddadig in de oren. Dus rondom de kerk vooral geweld. En dat zette mij aan het denken over de vraag, is de kerk eigenlijk wel de plek waar het ons een beetje lukt om vrede te leren? Kijk, het was natuurlijk een incident. Maar zo'n incident, dat is soms wel illustratief voor wat er misschien breder leeft. Is de kerk wel de plek waar we leren om vreedzaam met elkaar om te gaan? Is de kerk wel de plek waar we leren om geweldloos te communiceren? Ik heb het wel vaker over geweldloosheid. En dat komt een beetje omdat ik in de loop van de jaren toch ontdekt heb dat we heel dicht bij de kern van het evangelie zitten als het gaat over vrede. En als het gaat over geweldloosheid. En als we, hè, er stonden camera's bovenop, dus dat kun je op de camera zetten wat er dan aan gewelddadige acties is. Maar het is ook goed om even onderscheid te maken tussen wat je in de buitenwereld ziet en wat er zich in jouw binnenwereld afspeelt. Wat speelde er zich af in die binnenwereld van die man of die mannen aan het trappen en schoppen waren, of die even met de auto tegen iemand aanreed? Wat gebeurde er in de binnenwereld? En om het niet alleen maar daar te houden, wat gebeurt er soms in jouw binnenwereld? Dat komt misschien helemaal niet naar buiten in agressiviteit, maar in je binnenwereld kan ook heel veel onvrede zitten. Heel veel agressiviteit, heel veel geweld eigenlijk. Wat heeft Jezus daarover te zeggen? Dat is de vraag die ik wil stellen op deze paasdag. Misschien denk je wel van, Jos, het is toch Pasen? Wat sta je nou te praten over geweldloosheid en vrede? Het is Pasen, je moet vertellen dat Jezus is opgestaan. Maar ik ben precies dat aan het doen, lieve mensen. Vertellen wat Pasen is. Pasen gaat over vrede in deze wereld. Pasen gaat over dat wij op een geweldloze manier met elkaar leren omgaan in deze wereld en ook in de kerk. Pasen gaat over vergeving en over compassie en over empathie. Maar ik zal het nu verbinden met het verhaal wat we gelezen hebben en dan speciaal dat gedeelte waarin Jezus in het midden van zijn leerlingen komt te staan en tegen hen zegt, ik wens jullie vrede. Want hoe mooi is dat? Ik ga trouwens 4 kernen aanwijzen in dat stukje van die ontmoeting tussen Jezus en zijn leerlingen op die eerste dag van de opstanding. En we beginnen met het eerste en dat is vrede. Hoe bijzonder is het dat het eerste woord wat Jezus spreekt vrede is. Het eerste woord is altijd iets belangrijks. Er zijn hier 3 kleine kinderen in de kerk en we zijn benieuwd wat hun eerste woordje wordt. En de moeders hopen dat het mama is. En dan is het soms toch papa. En dat is voor moeders alles teleurstellend. Het eerste woord van Jezus na zijn wederopstanding. Vrede. Een belangrijk woord. Ik vind het trouwens mooi dat Jezus daar zo tussen zijn leerlingen in komt te staan. Het staat, Jezus kwam in hun midden staan. En dan moet je je even voorstellen. En je zou je kunnen voorstellen dat je daar zelf ook bij bent als leerling van Jezus en dat hij in jullie midden komt te staan. Ik stel me voor dat elke ontmoeting in de kerk dat Jezus in ons midden staat, of van een miniwijk of van een andere groep waarin we samen optrekken om Jezus te leren volgen. Hij kwam in ons midden staan. En het trof mij deze keer dus dat Jezus die woorden spreekt. Ik wens jullie vrede. Hij zegt het zelfs 2 keer. Ik wens jullie vrede. Ik luisterde laatst naar een podcast van een Engelse of een Amerikaanse priester die heel veel
spreekt over de bergrede van Jezus en over de zaligprijzingen in het bijzonder. En ik werd heel sterk getroffen door een toespraak van hem. Die ging over die 8 zaligprijzingen. Hij ging ze 1 voor 1 bij langs en toen kwam hij bij de 7e zaligspreking uit. Gelukkig de vredestichters, want zij zullen kinderen van God noemen. Dit was wat hij zei. Ik denk dat dit de kern van het evangelie is. Het hart van het christelijk geloof. De belangrijkste missie van alle discipelschap. We worden allemaal geroepen om vredestichters te zijn. Dus het gaat in het christelijk geloof, de kern van het christelijk geloof gaat over dat wij vrede stichten. Deze preek van deze paasmorgen is ook de 4e en laatste in de serie over die... Over onze verlangens als gemeente. We hebben een verlangen op gebied van spiritueel zijn. Hè, dat we ons laten leiden door de geest. We willen geven. We hebben verlangens om pastorale gemeente te zijn. Dat we elkaar kennen. Dat we gekend worden. We hebben verlangen op diaconaal gebied. Dat we elkaar dienen. En vandaag zeggen we, wij hebben verlangens op het gebied van missionair zijn. En ik wil vanmorgen als het ware proberen om een herdefinitie te geven van wat missionair zijn nu is. Missionair zijn betekent dat je geroepen bent om vredestichter te zijn. En vrede, dat betekent dat je in de ruimte komt te staan. Vrede betekent dat er heelheid is en compassie. Vrede betekent dat het door het bloed van Christus, zeggen we er in de kerk bij, dat er door het bloed van Christus vrede is tussen God en ons en dat er ook vrede kan zijn tussen de mensen. Het zou mooi zijn om een soort woordweb te maken met woorden rondom dat vrede woord. Ik heb al een aantal van die woorden genoemd. Empathie, geduld, geweldloosheid, liefde, vreugde, de vreugde van Christus. Ik wens jullie vrede. Dat is wat Jezus op de paasmorgen tegen zijn leerlingen zegt. En dat is wat wij vanmorgen als de paasboodschap horen. Ik wens jullie vrede. En onze missie is om ook mensen te worden die dat steeds zeggen. Ik wens jou vrede. Moet je maar eens proberen als je in een wat moeilijke situatie bent. Of je ziet iemand en je denkt, nou, is dat dan, wat doet hij nou? En dat je dan in je hart zegt, ik wens jou vrede. Of misschien wel, zit je in een conflictueuze situatie, heb je misschien zelfs wel echt ruzie. En dat je dan midden in die ruzie even denkt van, ik wens jou vrede. En wat gebeurt er dan van binnen? Nou, dat is het eerste, vrede. Het tweede waar ik bij stil wil staan, is dat gezonde zijn. Ik wens jullie vrede zoals de Vader mij heeft uitgezonden, zo zend ik jullie uit. We willen een missionaire gemeente zijn. We willen missionaire christenen zijn. En we denken misschien, nou, dan moeten we heel veel gaan evangeliseren. En dan moeten we overal mensen vertellen over Jezus. En er is niks mis met mensen iets vertellen over Jezus. Maar Jezus zegt, op deze paasmorgen, weet je wat je moet doen? Wat je missie is? Ga vrede stichten. Overal waar je bent. Thuis. Want ook thuis kan het wel eens moeilijk zijn. In de kerk vrede stichten. Vrede stichten in de stad, vrede stichten in de wereld. En het is zo belangrijk om dan te ontdekken dat Jezus dus eerst zegt, ik wens jullie vrede. Dus we hoeven niet zelf aan de slag te gaan, maar we proberen om steeds eerst terug te gaan naar Jezus. Als het ware hem te horen zeggen, ik wens jou vrede. En dan zegt hij, zoals ik door de Vader ben uitgezonden, zo zend ik jou uit. Dus we participeren als het ware in de missie van Jezus. Als we vredestichters worden. En waar doen we dat? Naar wie worden we uitgezonden? Want Matteüs 28, het slot van het Matteüs-evangelie, klinkt ook mee. Daar klinkt de zogenaamde zendingsopdracht, zendingsbevel. Ga op weg, maak alle volken tot mijn leerlingen, zegt Jezus daar. En mijn beeld is daarbij nog altijd primair van, nou, dan moet ik dus in het vliegtuig stappen en alle volken gaan opzoeken. Maar die alle volken, dat is gewoon alle soorten mensen. Ga op weg en ga naar alle soorten mensen toe. En die mensen die zijn gewoon om je heen. Die wonen om de hoek. Die wonen bij jou in huis.
die zitten bij jou in de kerk. Die kom je tegen, online of fysiek, op je werk. Dus als wij opgeroepen worden om zending te bedrijven, om op zendingsreis te gaan, dan kunnen we gewoon beginnen waar we zijn. Dat moesten de leerlingen trouwens ook. Die moesten beginnen in Jeruzalem. Soms is het makkelijker om in een ver buitenland het evangelie te gaan brengen, want dan kennen ze jou toch niet. Maar als je het in je eigen omgeving doet, ja, dan weten ze wel een beetje wie jij bent. Dat is een beetje spannend eigenlijk om dan het evangelie te gaan verkondigen. Want dan weten ze een beetje hoe jij in elkaar zit. Die leerlingen die wilden misschien veel liever naar een ver land toe, maar ze moesten in Jeruzalem beginnen. In hun eigen buurt. Dus dat is onze zending, om in onze eigen buurt vrede te stichten. De derde kern, daar ben ik iets korter over, hoewel het heel erg belangrijk is. Jezus staat er bij zijn leerlingen, hij blaast over hen heen. Hij zegt, ik geef jullie mijn Heilige Geest. Bij Johannes vallen Pasen en Pinkster op één dag. Wij hebben ze in onze viering van het kerkelijk jaar wat uit elkaar getrokken. Er zitten 50 dagen tussen en dat is misschien ook goed. 50 dagen om te leren om een vredestichter te worden. Maar Jezus geeft dus zijn geest mee. En die geest is ook een geest van vrede. Ik moet meteen denken aan de vrucht van de geest. De vrucht van de geest is liefde, vreugde, vrede. Dus wij worden beademd door Jezus op Pasen, op Pinksteren. En wij krijgen die vrede als het ware ingeademd en kunnen die uit gaan delen als vredestichters. En dan de vierde kern. Verzoening. Want dat zegt Jezus er ook nog bij tegen zijn leerlingen. Ontvang de Heilige Geest. Als jullie iemand zonden vergeven, dan zijn ze vergeven. Vergeven jullie ze niet, dan zijn ze niet vergeven. Dus Jezus wijst daar de weg van verzoening. Elkaar vergeven. Verzoening is niet alleen maar iets tussen God en ons. Soms versmallen we de boodschap van Goede Vrijdag en Pasen wel een beetje tot, ja, het is weer goed tussen God en mij. Dat is een beetje een individualistische benadering. Maar op Pasen leren wij dat het gaat om verzoening in deze wereld. Verzoening tussen alle mensen. Wij zijn geroepen om vredestichters te zijn, om verzoening te brengen in deze wereld. Daar leveren leerlingen van Jezus een bijdrage aan. Vrede en verzoening in deze wereld. Nou, dat waren de vier kernen. Vrede, gezonden zijn, de Heilige Geest ontvangen en verzoening uitdelen. Ik ga de preek afronden met nog drie handreikingen om het wat praktischer te maken nog. Bij de vorige preken heb ik ook steeds één werkwoord genoemd. Als wij spiritueel gemeente willen zijn, dan willen we graag geven. Zoals God zijn zoon gegeven heeft, zo worden wij ook gevende mensen. Die pastoraal. Wij kennen de stem van de herder, maar de herder kent ons. We willen elkaar kennen in de gemeente, pastoraal. Het dienen. We hebben vorige week stilgestaan bij het verhaal van de voetwassing. Wij worden geroepen om te dienen. En vandaag worden wij dus geroepen om vredestichters te zijn. Drie dingen. Formuleer vandaag opnieuw jouw missie. Misschien ben je daar nooit zo op die manier mee bezig. Van, wat wil ik eigenlijk in dit leven? Wat is mijn missie? Maar misschien is deze Paasdag wel een goed moment om dat te doen. Formuleer opnieuw je missie. En eigenlijk is die missie duidelijk voor ons allemaal. Wij zijn gezonden om vredestichters te zijn. Waar je ook maar bent. Dus als je afvraagt van hoe kan ik nou het beste christen zijn? Wees een vredestichter. Ben jij al een brenger van vrede op jouw werkplek? Of ben je een van de vele lastige collega's? Ben je in je buurt een vredestichter? Of sta je daar anders bekend? En in je gezin, in je meest naaste omgeving, ben jij degene die vrede sticht? Of loop je altijd te fitten?
Formuleer vandaag opnieuw je missie. Een vredestichter zijn. Tweede, breng tijd door in je binnenwereld. Ik zei het aan het begin van de preek even. Die buitenwereld van trappen en slaan en schelden en schoppen. Daar kun je op de camera vastleggen. Maar er zit een binnenwereld achter. Zonder de innerlijke vrede van Jezus wordt het met die uiterlijke vrede niks. Volg dus eens een cursus over geweldloze communicatie. Of doe eens iets geks. Ga mediteren. Gewoon stil worden en naar binnen luisteren. En ontdekken hoeveel onrust daar is. Hoeveel gewelddadigheid misschien wel. En daarbij blijven en dan God vragen van wilt u mij zachter maken van binnen. Want vrede in jouw buitenwereld begint bij vrede in je binnenwereld. En het derde, trek je sandalen aan. Ik had de afgelopen week nog een gesprek met een stel uit de gemeente en we kwamen te spreken over de geestelijke wapenrusting. Dat is overigens niet zo'n heel erg geweldloze term, hè? Wapenrusting. Maar toch, trek je sandalen aan. Het is een onderdeel van de geestelijke wapenrusting die je vindt in Efeze 6. En wat mij opviel, en we spraken daar ook even over in dat gesprek. Houd stand met de waarheid als gordel om uw heupen, de gerechtigheid als harnas om uw borst en de inzet van het evangelie van de vrede als sandalen aan uw voeten. En wat mij trof, is dat daar gesproken het evangelie van de vrede. Dus vrede is niet maar een onderdeeltje van het evangelie. Het evangelie is vrede. Trek je sandalen aan. En wees vredestichter. Je bent gezonden door Jezus. Amen.